weekend en zo, hè? Het mag niet langer dan 2 uur duren, hè? Ja, De kennis is natuurlijk... dat is echt heel gezellig. De kennis is natuurlijk klein, maar wel gezellig in ieder geval. Daar gaat het om, hè? Ja, heel gezellig. Ja. Wat vinden jullie er nou eigenlijk van als jullie het plan hadden om morgen bij de motocross te komen? Wat vinden jullie ervan dat dat niet doorgaat? Ja, stom. Ja, echt stom. Het hoort bij Brugbuurt. Klopt, dat is helemaal waar. En als jullie het nog niet weten, kan ik het uitleggen aan je. Het heeft de laatste tijd heel veel geregend, hè? Ja, dat is gewoon zonde. Dat boerenland is gewoon niet te bereiden. Nee. Zelfs de boer kan er met zijn tractor amper opkomen. Ja. Dat is echt heel zonde. En laat staan als ze al die crossdingen eroverheen gaan, want scooters, ja, ze komen amper vooruit. Ja, ik vind het echt heel zonde. En wat zouden jullie er nou voor vinden morgen? Ja, het is helemaal niet meer leuk morgen. Je gaat in de middag dan helemaal niet er naartoe. Want er is er ook een hele andere leuke activiteit, hè? Ja, Bierschuiven. Ook? Maar wat denk je om Nieuwkoop even van bovenaf te zien? Ja, dat heb ik 2 jaar geleden Ja, gedaan. nou, vond je het leuk? Ja, hartstikke leuk. Je mag Oké. zeggen waar je heen wil. Hartstikke leuk. Je kon aan die piloot een beetje aangeven waar je heen ging, hè? Over de plas. Heel mooi. Maar natuurlijk niet verder dan Nieuwkoop natuurlijk. Nee, dat is waar. Nou, als je nou het vliegtuig had moeten halen, had je dan wel makkelijk gevonden als de helikopter hier een schip erachter zeker, hè? Maar dat gaat helaas niet, hè? Jammer. Maar goed, Nieuwkoop ligt in de aanvliegroute, hè? Dus Ja. als de vliegtuigen hier overvliegen, We hebben gevonden. ja? En wat heb je nog meer te vertellen eigenlijk? Kom je morgenavond weer? Ik zelf ook. Wij ook. Ja, vind jij het gezellig? Ik vind het Ja? hartstikke gezellig. En waar komt dit filmpje nou op te staan, hè? Ja, dat weet ik niet. Ja, zeg het even. Op ons eigen YouTube-kanaal. Onder welke naam? YouTube! Op YouTube al. Onder welke naam? Hij wordt gelinkt via donsanne.com. Oh ja. En dan gaan wij via het YouTube-kanaal gaan we het filmpje toevoegen. Oh, ik ben er heel blij mee. Ja. En als je er dan op klikt, dan moet je... Dat is niet mooi. Ja? Hey, wat jij niet doen? Je moet even omdraaien. Naar jezelf. Naar jezelf. Even naar jezelf. Oh, mezelf! Oh! Wat vind jij van Brugbuurt? Ja, weet je Ik vind het leuk, hier hoor! zo? Ik vind het helemaal geweldig! En wat vind je zo leuk? En welke band... Even over jezelf. Wat vind je zo leuk? Oh, dat is lukt, hoor! Ja? Ik vond zelf gisteren Ja, vind je het leuk? de band Joost Mag Het Weten heel erg leuk. Oh, ja, dat is Het leuk. was een hele gezellige sfeer. Ja, verzorgd dit in het knip je tent. sowieso af. Gezellige drukte. En voor de donderdagavond waren er al heel veel mensen in de tent. Wel ouderen. Ah, maar goed, dat geeft niet. Nee, dat is waar. Het gaat om de gezelligheid. Ja. Alle leeftijdsgenoten zijn voor mij welkom. Ja. Voor jullie toch neem ik aan ook, hè? Ja, super. Mijn ouders gingen gisteren, ik niet. Oké. Ik ga morgen op. Wie van jullie woont er in Nieuwkoop? Ik ben heel dichtbij. En jij moet nog Zelfde straat wonen wij, hè? Wij wonen in dezelfde straat, heel dichtbij. Ja? Heel dichtbij. Oké. Ik ga niet zeggen waar. Dat is niet leuk, Dat wordt een beetje Dat is tijd. verrassing. Ja, tuurlijk. Verrassing, hè?